Oké. Sally. We moeten nog een naam bedenken. Waarin valt ze? Sjerkje. Oh, dan moest ik nog iets. Ja, daar is hij. Oh. Maar hij had nog geen namen. Hoe zouden we dat nemen? Nee. Nelly? Marije? Of Olivia? Nou, Sally heeft gekozen. Zet Marije. Hey Marije. Hallo. Dat is heel mooi namen. Marije, Olivia, Nelly. Is Marije de mooiste namen? Nee, rechtje. Dikkie dik. Sjerkje. En Mathilde. Rustig maar, Sjerkje. Dan niks. Rijntje, was ik wat biks? Elbrich. Elbrich een hapje. Uniek.
Oh, rechtje wel ik. Piertje. Hey poes. Barney. Barney. En Johnny. Was nog een beetje. Marije die is juster nacht geboren. Dus ze is nou 2 dagen oud.